Goeie, welkom weerom bij de podcast Wraksel je mij het wit en mij de wraad. We zitten in de tweede serie en die gaat over Ferbûn. Zeningen en verplichtings voor elsen. En de aanroende keer hebben we gezien hoe Paulus en Barnabas in Lystra wenen om daar het goede nieuws te brengen. Maar de mensen in Lystra wisten net van de ene soevereine God die ek harren maken hier en verzwargen hier. En doet Paulus zegt dat er een man ziet te luisteren die van memmeskutte al verlamd wie, maar die toch stocht en hopen dat er genezen worden kon, doe had er hem heel maken, zodat er opsprong heen en weer keuren en weer beter weer. En de mensen begrepen wel dat dit een bijsterbaarlijk wonder weer. Maar dit weer vanzelfs net de bedoeling van Paulus en Barnabas. Ja, zeggen in het wonder de kracht en de macht van haar eigen God, zeus. En ja, tochten dat Paulus en Barnabas de goden wienen die in mensenvorm naar haar tak komen wienen. Dat de priesters van de Zeustempel die kwamen daar aan om offers te brengen voor deze goden die bij hen komen wienen. En dus stormden Paulus en Barnabas de menigte in, met te zeggen dat ja hiermee moesten ophouden, omdat ja het goede nieuws van de ene God vertellen wonen. En in al deze drukte en opschoor kwamen er echt nog Joden uit oren plakken aan om olie op het vuur te smieten, zodat de heel wijze en oersture menigte Paulus Tsjinner gewonnen. En ja, tochten dat ze dat echt dien hienen. Maar nog in handeling het 17e hoofdstuk komen we in Athene aan, waar Paulus echt het goede nieuws brengen zal. En dit is nou de tweede zendingsreis. En dit keer gaat er naar Europa, Macedonië en Griekenland. En voordat Paulus in Athene kwam, wienen hij en zijn mannen ekkeld in verschillende orenplakken west, Thessalonica en Berea. En in beide plakken schreeuwt Dr. Lucas dat er mensen tot het leeuwen kwamen, het leeuwen in Jezus de Christus. En onder hen wienen Joden, maar ook Grieken die de Joodse God-oanbidden. En onder hen wienen ook verschillende vrouwen die ten hege staan hienen. En vooral ook in Berea, want Dr. Lucas schreeuwt dat de mensen in Berea in de synagoge daar meer edele mensen wienen. En dat betekent het dat je echt naar Paulus luisteren wonen. En dat je hem net te gauw afschreeuwen, maar ook dat je net te gauw Paulus in zijn woordschap aannamen, maar dat je thuis alles nice ziet gewonnen in Tanach, in de Bijbel van Harrentiert, om te zien of wat Paulus zei wil kloppen met wat daar schreeuwen weer. En zo zagen we dat in Berea er gans meer mensen tot het leeuwen kwamen in de synagoge. Maar we zagen ook in beide plakken, Thessalonica en Berea, dat er na verre van tijd Joden komen die net zo edel binnen en die net wil dat de mensen jaren naar het goede nieuws van Jezus de Christus. En zo moeten ze daar voort en moeten ze weer terug naar een oorplak. En zij is het ook dat sommigen van de discipelen die brengen Paulus dan veilig naar Athene. En daar is er eerst bij hemzelf. En we zullen nu naar twee dingen zien in Athene. Eerst zullen we zien dat Paulus het goede nieuws verkondigt in de synagoge aan Joden en mensen die tot het geloof kwamen. Maar ook op het merkenterrein werd er de menigte ter spreek die de ene God en weer God net kenden. En dat er daar ook het blijde boodschap bracht. En daarna op uitnodiging van de wiisgearen
komt er op de Areopagus en had er daar zijn presentatie voor de filosofen. En dat is dan het tweede deel van deze episode. Nu lees ik van Handelingen het 17e hoofdstuk en we beginnen bij vers 15. De lui die Paulus voortbrachten gingen aan Athene te mij hem. Toen kwamen ze waarom mijn boodschap voor Silas en Timotheus dat die zo gauw mogelijk bij hem komen moesten. Wils Paulus in Athene op haar wachtte, zeg er mij argewage dat de stad grootvol mij godsbeelden stie. Hij debatteerde dan in de synagoge met de Joden en de verreders van God, en ik alle dagen met de lui die toevallig op een merke wienen. Daar reken ik gewoon van de Epicureeske en Stoïsche wiisgearen met hem in peteer. Gewoon zijn wat wil die kletsmajor eens beweren. Oren, hij schijnt een propagandist voor vreemde goden te wezen, want hij verkondigde Jezus en de verrezenis. Ze namen hem mee, brachten hem naar de Areopagus en zeiden, zoenen we eens weten mij wat voor nieuwe leer het is dat jou het oor hebben. Want jou vertellen us dingen die us vreemd te hartje. Daarom willen we wel eens weten wat dat betekent. Want alle Atheners en ook de bûtenlânskes die daar wonen, besteden al haar tijd daaraan om wat nieuws te vertellen of te jaren. Op het internet vond ik een vrouw die hier een heel verhaal of een blog over haar vakantie in India of de tijd dat ze daar weer. En daar schreef ze dit, ze zei, overal wat je zeggen, komen je op elke stratenhoeken voorbij een God-oanbiddingsstation. Dat is opgericht voor de Hindoe-aanhangers. Nou, mij denkt dat wat we hier today zeggen in India, dat echt het staatsbeeld wie dat Paulus vernam in de stad Athene in die tijd. Overal goden, overal altars en beelden voor allerhande goden. En er staat dat Paulus zijn geest wie prikkelen, want hij koerde er net over, omdat hij de Tsjinner weer van de yn'e God. En hier binnen al die goden die de mensen aanhangen en dat ze verlieven willen. En daarom wilde ik tegen graag het evangelie daar brengen. En we zeggen dat hij dat docht in de synagoge, voor de mensen die God eens al kennen. En ook aan de mensen die geen idee hebben van de ene soevereine God, die ook harren maken had en ook harren onderhoudt. Nou, we lezen net over resultaten in de synagoge dat mensen daar ook tot Jezus Christus kwamen, tot het weer leven. Maar we zeggen toch al op een merke onder deze wiisgearen dat er mensen binnen die zeggen, nou, dit is tegen nieuwsgierig, hier willen we wel wat meer van weten. Maar toch zeggen we ook dat ja sceptisch binnen. Ja, ze denken dat er maar een Zwitser is en ze denken dat er eens vreemde goden als de goden van de bûtenlânskes bij haar brengen wil. En ze hebben het over goden, want je hebt wel jet dat hij praat over Jezus en Anastasis. Nou, Anastasis, dat is het Grykske woord voor weeropstanding. En zo waren de tochten, ja, dat dit twee verschillende goden wienen, waar Paulus het over hier. Nou, als we zeggen hoeveel wiisgearen als filosofen daar in Athene wienen, dan lijkt het dat we hier today zeggen dat er een grote universiteit is met een grote en verneemde departement van filosofie. En je willen alle jaar graag daar meer over leren en over weten. En dat verwondert ons echt net als we weten dat 6 eeuwen lang Plato en Socrates echt daar in Athene wienen en haar bedenken henen en daarover praten met de mensen van het volk.
Hokker mensen binnen dat, die Epicureën en de Stoïsken. De Epicureën eens binnen ateïsten, ja, leeuwen net in de realiteit van één God. En de Stoïsche mensen, ja, die hebben een hele grote goden en geesten, die alles te doen hebben met de natuur en die ja ook vinden kan in een menigte van levende dingen en oorzaken. Zo dwaande binnen de Stoïsche filosofen ook zo'n beetje zoals de Hindoeïsten van jou today. Nou binnen er eens drie opvattings over het goddelijke. En in eerste plek is er het ateïsme. En dit is echt van de Grykske taal. A betekent net. En theïsme, dat had als de kern, had dat theos in Griek. En dat betekent God. De ateïsten dan, bijgelijks de Epicurische mannen, die leeuwen net dat er een God is. En zodoende is het echt zo dat ja denken dat de mensen een toevallige product binnen van de evolutie en dat de mensen eens geen betutting of doel hebben in het leven. Hier today vinden we het ateïsme in het communisme en ook in het natuurlijke wetenschap, wat mannen leeuwen dat er geen God wezen kan. Ja, dat is haar leeuwen, want het bewijs daarvoor hebben we ja net. En in tweede plek dan wat ik al eerder noemde, het pantheïsme. In het Grieks betekent panthos dat het overal is. Zodoende is de God die ja kennen, is eens net een persoonlijke God, maar is een goddelijke kracht die we overal vinden. En dan is het echt zo dat de beesten als soms echt stenen of bjammen vereren worden. En dan komen we bij het theïsme. En dat vinden we in het Jodendom, in het Christendom en in de islam. En ja, leeuwen alle keren dat er één God is, die hem zelfs evenbieren had aan de mensen, die de mensen maken had met een bedoeling en die haar een wet doen had en dat ohne een echt dat er een gerucht is om te zien dat de mensen met hem leven wonen als net. Zodoende is het zo dat de mensen terug hem maken binnen en verzorgen binnen en ook beschermen binnen. En dat de bedoeling is dat ja, deze God die het harren makker is, om die ook te zieken en te vereren en te volgen. Zodoende is het wel duidelijk dat we hier in Athene te doen hebben met Paulus als een theïst die mannen aanspreekt op het merkenterrein die pantheïsten en ateïsten winnen. En dan zorgen we dat je toch wel nieuwsgierig bent en hem meenemen willen naar haar gearkomste op de Areopagus als de hechte van Mars, de god van de oorlog. En daar willen je naar hem jaren. En dan schreeuwt dokter Lucas dat deze mensen daar, alle wiisgearen en alle mensen die daar binnen, die willen eens niet leven doen als jaren naar het lêsten nijs en om daar dan ook met oren over te praten. En Lucas zei als het weer zo de mensen dachten dat Paulus een Zwitser weer, maar eens binnen ja al jaar Zwitsers, want ze willen niet leven dan te jaren en te zwetsen en te praten over de dingen die ze geleerd hebben. Dat nu komen we op de Areopagus en wat zal Paulus deze mensen vertellen over de enige God, de soevereine God, die het ook harren maken had en voor harren zorgen had. Hartstikke zondje weer, vers 22. En Paulus ging midden op de Areopagus staan en zei, mannen van Athene, als ik het goed zag, ben je oer alle boeren tieren godsdienstig. Want doet ik door de stad kuieren en bezeg wat je alle jaren vereer, heb ik ook een altaar gevonden dat opstier aan een ûnbekende God. Nou dan, wat je me vereer, zonder dat je me het kennen, dat verkondig je ik je. De God die de wraak maken had en alles wat daarin is,
Hij die Heer is van hemel en aarde, wenn het net in tempels die meesgehanen maken hebben. En hij wordt ek net terug meesgehanen verzwargen, krijgt als zoeder ek maar van één ding verlet hebben. Hij jouwt om zelfs aan alle gjaren het leven, het ziekheljen, ja alle goede dingen. Hij had uit één stamvaar alle naties opkomen litten om het hele aardoppervlak te bewijnen. Hij had de correcte tijden van haar bestaan en de grenzen van haar wengebied vaststeld, dat ze God ziekjes zonen in de hoop hem tastende wij te vinden. Hij is ommers ek net vier van elk van uzes a. Want in hem libje wie, bewegen wie us en bestaande wie, likos gewoon van jemme dichter zijn hebben, want wie stam je van hem a. Als wie dan van God afstam je, moeten wie ek net menen dat het goddelijke liket op goud, zilver of steen, of op wat een menske uittocht en maken had. God wil dan nou net meer denken aan de tijden dat de lui van niet wisten. Op dit stuit liet er de meesten oproepen om haar alle jaren weer dan ek te bekeren. Want hij had een dag vaststeld dat er over de hele wereld een rechtvaardig oordeels spreken litten zal, troch een man die er daarvoor aanweest had. Het bewijs daarvan had er aan alle mensen leveren, troch hem uit de dee verrezen te litten. Doet ze oor de verrezenis van deden jeden, hienen gewoon de gek ermee, maar oren zijnen, wie willen jou der letter nog wel eens oorjeren? Zo gang Paulus bij harren wij. Maar der wien een enkelde maalje die haar bij hem aansleten en ta het leeuwen kwamen. Der wie Dionysius, de Areopagus bij, en ek een vrouw die Damaris hiet, en nog een paar oren. In vergelijking met Lystra vinden we hier toch wel een haast perfecte situatie van mensen die graag naar Paulus luisteren willen om te begrijpen wat er seit en wat er harren te vertellen had. En vaak is het ook zo dat de situatie in Lystra Paulus geholpen had om erover na te denken en om een betere presentatie in een war te zetten. Hoe dan ook, in een inleiding maakt er een toegezet dat er verwijst naar haar eigen altars aan volle goden. En dan zei er, en doch weer er ook een altaar aan een ûnbekende, een onneemde God. En daar sluit Paulus handig bij aan, want hij zei, je me jouw ta, dat je me net alles van de goden weten. Dat je in zekere zin ook nog agnostisch bent. En A in Grieks heb ik al zijn betekent net en gnostisch komt van gnosis, het Griekse woord voor weten, als kennen. En zodoende jou is het dat je toch zeker één God net kennen. En Paulus zei, nou, daar sluit ik mooi bij aan, want dat kan ik je me vertellen. Want ik ben een tjinner van deze ene God. Nou, wat had Paulus hier dan verder zo te zeggen? En hier weer sluit er aan op wat sommige van haar zijn. Dat er komt met vreemde goden. En Paulus zei, nee, zo is het net. Want dit is geen lokale God, dit is een God die alle mensen en alles, de hele kosmos maken had. De hemel en de aarde en alles wat erin en erop is. En zodoende is het zo dat dit net een lokale God is alleen nog van de Joden, dit is de God van alle mensen. Ja, het is zo dat deze God van één man de hele bevolking van de hele aarde maken had. Dat je moet begrijpen dat deze God een grote God is. Hij is transcendent. Hij is meer en beter en oors dan us mensen. En we kunnen hem net in alles begrijpen als bevetten. Hij is heel oorsk als jemme Grykske Goden, want die lijkt je maar een soort op een meisken. En eens is het zo dat jemme Goden terug mensen maken binnen en schepen binnen neffens het beeld van haren zelfs.
Maar deze God is echt degene die jimme maken had en jimme verzorgen had. En zadwaande moet jimme echt wel begrijpen dat als hij alle mensen een plak jouwt om te wennen, dat hij zelfs geen tempel nodig had, die jimme voor hem meidje moesten. En als hij satire grut is en in feite jimme hemelse Heit is, dan moet hij hem direct mee ophouden, om lietse popjes van goud of zilver te maken en die te eren. Want daarin maak je hem liets en hebben je hem de gek met hem. Ja, daar hebben tijden geweest dat de volken deze God net kenden. Maar nou wil God, dat is niet Pinksteren vanzelfs, maar nou wil God naar alle volken van de aarde toe om het blijd boodschap te brengen van het leven van de ene God. De God die ik jimme maken had en ik voor jimme zwaarge had. En daarom moet jimme ik deze God zieken om bij hem in vrede te leven en in leven dankbaarens. En daarom moet jimme ik de oren goden en al die onzin voortdwaan. En dan waarschuwt Paulus ook over een oordeel dat komt. Want God zal net altijd je geduld mee hebben. Nooit jimme deze God kennenleerd hebben, moet jimme deze God ook zieken en eren en danken. En als je hem dat niet dwaan willen en vasthouden aan je eigen Grykske goden, dan is er onder een oordeel. En God hemzelf had zijn Tsjinner aangewezen om de rechter te wezen in dit gerucht. En hij heeft het echt bewezen aan de mensen en schandlitten met hem uit de doden op te wekken. Vaak wie Paulus net van doel om dit te maken als die een van zijn peteer. Maar de mensen kwamen in opstaan en schreeuwden het uit en zeiden, wat een onzin, hier willen we net langer naar luisteren of kom nog maar eens een keertje weer. Nu willen we nog wat conclusies hebben, met achtergrondinformatie en dan nog wat conclusies. In het eerste plek zeggen we dat Paulus, voordat hij met het evangelie kwam, de zaken goed verkend heeft. Hij hier kuierde in de stad om te zien hoe het ter tag ging en wat de cultuur van de mensen was. En zodoende wie er kwam bij het altaar van de ûnbekende God. Maar ook hier lezen van haar eigen dichters en filosofen. En zodoende kon er ook haar citeren. En het wie benamen Epimenides die hij citeerde, want Epimenides is diegene die schreeuwen hier dat wie als mensen leven en ons bewegen en ook hier er zijn dat wie van Gods geslacht binnen, dat wie zijn nijteam binnen. En nu is er ook nog het verhaal in de historie dat deze Epimenides, dat die een keer uitnodigen weer, zo'n 6 eeuwen verleden, doet er een grote epidemie weer in de stad van Athene. En een hele protte mensen vonden de dood door deze epidemie. En toen hebben ze alle goden zo'n beetje bezocht om die te bidden en te offeren, maar het hielp al ja niet. En toen hebben ze Epimenides uitnodigen om te zien als er dan nog een andere god weer die ze bezieken konden om de epidemie bij te nemen. En Epimenides kwam toen naar Athene en die had toen een soort experiment gehouden. En zodoende reageerde die god ook, toen hield de plaag op. En toen was alles weer goed. En zodoende moest deze god eren worden. Maar Epimenides en de andere mensen konden net een naam van deze god. En daarom vaak is het zo dat in die tijd er altars gebouwd worden tot deze onbekende god. Het is zo dat Don Richardson, een baptistische zendeling, die had er een boek over geschreven en daar schreef er in dat God dit gebruikt had om van tevoren de mensen voor te bereiden in haar denken dat er toch een oren grotere God weer dat ja letter nog van jaren zonen. En zo het paard remaken voor Paulus en het blijde boodschap. En het valt ook op dat in tegenstelling van 20-wurige evangelisatiemethodes
dat Paulus aan ek wijzen wil op een oordeel. En dat er de meesten waskaget. Dat als je net naar hem jaren willen en net het goede nijs aannemen willen, dat er een grote vervlokking op hun komen zal. Dat vaak moeten we daar eens goed over nadenken wat we doen en als dat wel goed is, nevens het woord van God. En in tweede plek valt op dat als Paulus zei dat de God die hij verkondigt, dat hij de God is die alles maken had, de hiele kosmos en alles erin, dat de mensen dan net vreemd van opzoeken of protesteren. Maar als hij zei dat deze God zijn Tsjinner aanwezen had en uit de deur verrezen liet, dan zeggen de mensen dat ken dat net. En nu today heb ik vernomen, zoeken we dit vaak ook bij mensen die tieren van de wetenschap hadden. En dan bedenken dat als er een God is, en dat willen ja, zeggen ze, wil aannemen, maar dan moet deze God hem houden aan zijn eigen wetten die er in de natuurlijn had, en dan meider en kinder dat net in uit de deur verrezen. Zodoende wil ja een liedse God, die ja begrijpen kennen in alles en die hem ook houden moet aan de wetten die er zelfs maken had. Nou, dat kan toch niet. Want uw God is een grote God. En hij is net alleen uw God, hij is de God van alle mensen. En je moet dat zien en aannemen en daarna leven. Nog een paar conclusies aan de eind. In het eerste plek is dit een goed voorbeeld om te zien hoe het oudste verbond dat God maken had met alle mensen, hier weer naar voren komt, als we in die zending mensen spreken die de ene God net kennen. En Paulus liet zien dat er weer omslacht op het oudste verbond en zei, in zekere zin binnen jemme ek, de ben van Heit God, de God die alles maken had, die jemme het leven doen had en het ziek helden en alle oren goede dingen. En daarom moet jemme deze God ook ziekje om in dankbaarheid met hem te leven. En nu is het zo dat de oude kerk had altijd een schoen naar Jezus aan het kruis, die daarin de zonde voetnaam had en de schuld van de vrouw wijnaam had, voor elsen een die hem volgt en in hem leeft en met hem leven wil. Maar de oude kerk zei ook altijd, wie binnen de kerk van de verrezenden. Want Jezus leeft en dat is uw hoop en dat is de kerel van uw leven. Want als Jezus net verrezen wie uit de deur, dan is uw leven om een nacht. En dan is het extra dat wie als zijn volgelingen, als wie als zijn discipels, ek met hem kruisigen binnen. Kruisigen binnen aan de zonde en aan de zondige verlangens. En dat wie ek nou, door heilige geest die in u leeft, God eren willen en hem tjenen willen. En voor oorzaken leven willen dan voor uzelf. En van wat wie graag zelfs wonen. Want uw denken is verloren door heilige geest. En nu is het zo dat wat we eens echt willen is om voor Jezus te leven en voor hem te werken. Zoals Paulus het ook zegt, doet hij zeggen wat Jezus voor hem dien hier, dan zei er, ik wil Jezus zijn slaaf wezen, ik ben zijn Tsjinner en er is niet meer en beter voor mij te doen dan deze Jezus te tjenen en hem bekend te maken aan elsen een. Nou hebben we het gaan over het oudste verbond dat God maakt met alle mensen. En nu zorgen we dat Paulus en de zendelingen en de kerk dit toepast voor alle mensen in de hele wereld, na Pinkstertijd. Maar we hebben net een praten zijn over het verbond wat nou het oude verbond is dat God maken had met Abraham en met Mozes en met het volk Israël. En hoe zit dat nou? Wat betekent dat dan, dat verbond, en hoe leidt het in verband met het nieuwe verbond dat we nou in Jezus Christus hebben met. En daar willen we het aankomende keer over hebben. Dat ik zo hoop je dat ik je me dan weer zag en dat we daar dan over praten kunnen.
ontjen. En mijn God jimme ek zegen je en broeke van zijn tjenst. Amen.